Welkom Steenbok bij jouw lezing. We gaan 3 kaarten nemen uit het dek van de wijsheid van de vrouwelijke ziel. En dan gaan we eens kijken welke wijsheid dat de kaarten ons willen bijbrengen, hè. Aardig praten tegen mezelf. Bewust zijn van het pad. En betrokkenheid door hulp. De eerste kaart, aardig praten tegen mezelf. Als ik aardiger tegen mezelf praat, word ik bekrachtigd door mijn vaardigheid om in mezelf te geloven. En deze kaart heeft te maken met zelfvertrouwen. En het is eigenlijk dat stemmetje in ons hoofd, dat de hele dag tegen onszelf praat, dat bepaalt of we veel of weinig zelfvertrouwen hebben. En deze kaart raadt aan om uiteraard aardige dingen tegen jezelf te zeggen, zodat dat zelfvertrouwen 1 blijft bestaan en 2 zelfs nog kan groeien. De tweede kaart is bewustzijn van het pad. Als ik het oprecht vraag, word ik altijd teruggeleid naar het juiste pad voor mij en mijn centrale doel. Jij weet heel goed wat dat je zelf wil. En soms worden we daardoor afgeleid, hè. Ik denk enerzijds door wat de maatschappij ons voorschotelt als van kijk, dit is het ideaal. Maar het kan perfect zijn dat dat ideaal iets is wat dat jij eigenlijk niet wil. En dan is het een kwestie van eigenlijk altijd terug naar jouw eigen pad te gaan. Jezelf de vraag stellen, oké, het kan wel zijn dat dat nu hip is, en want dat zijn meestal modefenomenen en trends. Maar wat is eigenlijk het doel dat ik zelf wil in mijn leven, zodat jij je bewust wordt van welke weg jij gaat opgaan. En dan hebben we betrokkenheid door hulp. Mijn hulp, hoe groot of hoe klein die ook is een bewuste daad van betrokkenheid bij de wereld. Hier ga je ervoor kiezen om zelf mensen te helpen. Op welke manier dan ook. Hè. Groot of klein, dat maakt niet uit. Door jouw hulp raak je betrokken bij andere mensen en hoe die hun leefwereld is. En dit kan eventueel jou helpen om dingen in een breder perspectief te zien of iets van een andere kant te bekijken. Maar de hulp die jij aanbiedt, die staat hier uiteraard centraal. Zo, dit was jouw lezing. Ik wens je nog een prettige dag.